vandaag ook weer een leuke nieuwe video voor jullie. En vandaag ga ik jullie laten zien alle kleuren van de LA Girl Just Blushing. Deze blushes zijn echt een van mijn favoriete blushes. Ze zijn super mooi. Ze zijn echt super goedkoop en je hebt ze in 16 kleuren als ik het goed heb. Dus dat is heel nice. Je kan echt heel veel kleuren uitzoeken en er zit er sowieso wel eentje bij voor jou. Ik ga gewoon alle kleuren af en ik laat ze zien en ik swatch ze ook voor jullie. We beginnen allereerst met Just Because. Just Because is een hele aparte kleur zoals je ziet. Het is een beetje een taupe kleur en het is dus ook niet helemaal bedoeld om als blush te gebruiken, maar meer als sculpting shade. En daarmee kan je dus contouren. De kleur ziet er zo uit. Het is dus een sculpting shade. Zoals je ziet, dat blend echt super fijn. Het is echt een taupe kleur. Dus voor hele lichte mensen is dit de perfecte contour shade. De volgende shade is Just Bare. Persoonlijk is dit een favoriet van mij. Het is namelijk een nude bruine kleur blush. Maar niet al te licht. Het is er eentje die best wel wat donkerder is, waardoor je echt een heel mooi blushje krijgt. Ik heb hem nu niet op hoor, maar echt een onwijs mooie kleur. Hij kan ook op heel veel verschillende skin tones gedragen worden. Daar is hij echt super fijn voor. Een hele mooie kleur. Dit is ook nog steeds een matte variant. De volgende is Just Glowing. Just Glowing is mijn tweede favoriet. Dit is eentje met een hele lichte shimmer. Er zit echt een kleine gouden shimmer in. Hij is echt ontzettend mooi. En het is niet dat het echt zo'n glans blush is. Zoals bijvoorbeeld Rose Gold van Sleek. Maar deze is zo mooi. Ik ga hem even swatchen op mijn hand voor jullie. Ik vind het zo mooi deze kleur. Het is echt zo'n peachy shade. Met een, ja, je ziet het bijna niet op camera. Hij heeft echt een hele subtiele satijnen glans. En dat geeft echt een heel mooi effect aan je cheekbones. Gaan we nu over naar Just Peachy. Just Peachy is een van onze populairste kleuren uit deze lijn. Heel veel mensen vinden deze prachtig. Ik vind hem zelf ook heel mooi. Het is echt een beetje à la Luminoso van Milani. Dus mocht je die even niet te pakken kunnen krijgen omdat die uitverkocht is of zoiets, is dit een hele goede daarvoor. Het heeft echt exact hetzelfde effect. Echt zo'n satijnen glow. Waarbij je niet eerst denkt, wow, wat een glow. Als je hem in de verpakking ziet, maar als je hem aanbrengt, is hij zo mooi. Kijk, dit is de kleur. En nogmaals, het is heel lastig te zien op beeld. Maar op je gezicht zie je het wel heel mooi. Klein beetje zie je die glow hierin. De volgende kleur is Just Kissed. En Just Kissed is echt zo'n knalroze kleurtje. Dat is onwijs gaaf bij coole looks of bij een neon look of felgekleurde look is deze echt heel cool. Zoals je ziet is hij niet neon roze. Maar als je deze subtiel met een hele lichte hand aanbrengt, is hij ook prachtig. Want dan is het een hele natuurlijke kleur. Just Kissed is ook een matte blush. En dat is echt, zoals je ziet, zo'n mooie roze kleurtje. Echt super mooi. Hij blendt ook geweldig. Kijk, als je hem een beetje uitblendt, dan krijg je echt zo'n subtiel roze kleurtje. Dan gaan we verder met een wat heftigere. Dit is Just Pinched. En dit is eigenlijk een beetje het zusje van Just Kissed. Alleen deze is wat donkerder. Het is ook een hele mooie roze blush. Maar dan wat dieper en wat donkerder. En dit is een heel erg mooi winterkleurtje. Echt prachtig. Just Pinched heeft ook een matte finish. En wederom met deze is het hetzelfde. Als je hem een klein beetje blendt en lichtjes aanbrengt, dan zie je dat er hier een soort subtiel flusje ontstaat. En dan kan je hem dus heel natuurlijk dragen. De volgende gaat misschien een beetje een shock tot jullie zijn. Maar ik ga hem toch even laten zien. Dit is, ik wou bijna zeggen Just Shock. Ik weet niet waarom. Dit is Just Dance. En dit is best wel heftig. Het is een paarse blush. Ik vind het persoonlijk zelf echt super cool dat ze zo'n felle kleur paars erin hebben gedaan. Dat zie je echt bijna nooit. En ja, hij is echt onwijs cool. Just Dance is ook een matte finish. En mocht het nou zo zijn dat je dit echt te heftig vindt voor een blush, ik zal even laten zien wat er gebeurt als je hem een klein beetje op zichzelf blendt. Kijk, als je hem een klein beetje uitblendt, wordt hij iets minder paars en dan is hij heel cool om te dragen. De volgende kleur is Just Love. En Just Love is ook best wel heftig. Niet zo heftig als Just Dance natuurlijk, maar deze is echt knalroze. Best wel donker ook. Het is geen matte finish, bijna wel, maar er zitten kleine glittertjes in. Op het gezicht ziet dat er echt heel leuk uit. Geeft echt een superleuk effect. Kijk, het is echt een hele gepigmenteerde kleur. Dan gaan we naar nog een favoriet van mij en dit is de kleur
Just Natural. Ik denk dat de meeste van jullie deze wel mooi vinden. Dit is echt voor vooral hele lichte huidjes. Deze is echt heel mooi als je, stel nou dat je een hele lichte huid hebt en je hebt zoiets van blushes heel vaak te heftig op mij. Probeer dan deze, Just Natural. Dat is weer een matte kleur. Ik ben een beetje light to medium skin tone. En daar kan die ook nog heel mooi op zijn. Dus het is niet dat alleen lichte mensen deze kunnen dragen. Absoluut niet. De volgende kleur is de kleur Just Radiant. En Just Radiant, misschien kan je het van dichtbij wel goed zien. Heeft dus echt onwijze glans erin. Dus als je houdt van een glansblush, moet je zeker deze een keertje proberen. De kleur is heel lastig te omschrijven. Het zit een beetje tussen peach en een beetje tussen pinky in. Maar zoals je ziet geeft het zo'n freaking mooie glow. Wow! De volgende kleur is Just Be You. En Just Be You is een van onze nude kleuren. We hebben Just Be You en we hebben Just Playful. Ja. Just Be You is de wat warmere variant. Dus dit is een beetje een koraal. Het is een beetje peachy matte kleur. Wel wat lichter. En dit is echt ook weer zo'n nude blush. Dit is Just Be You. Echt hoe creamy zijn deze blushes. Zo mooi. En het is dus een hele mooie matte peach kleur. De andere variant is Just Playful. En daar hadden we het net al over. Dit is de wat meer roze variant. Maar hij is niet super roze. Hij heeft een beetje een mauve. Voor elk type huidtype is deze trouwens mooi. Het is zo'n mooie kleur. Dit is Just Playful. En zoals je ziet, heel mooi natuurlijk kleurtje. Ook weer mat. Het zijn deze lijn voornamelijk matte kleuren, heb ik gemerkt. Maar dat maakt niet uit. Dat is ook gewoon heel erg mooi. En ja, echt een hele mooie kleur. De volgende kleur is de kleur Just Dazzle. En Just Dazzle heeft, again, weer zo'n mega shimmer erin. Ik zal hem weer even van dichtbij laten zien. Ik weet niet of je het goed kan zien. Maar zoals je ziet zitten de shimmers er echt in. Het is echt een hele mooie kleur. Just Dazzle is wat donkerder. En er zit echt een subtiele shimmer in. Dit is ook weer een heel mooie kleur voor de winter. Omdat hij dus ietsje donkerder is. Of als je wat getinter bent is dit een hele mooie kleur. Op wat donkerdere meiden staat deze echt prachtig. De volgende kleur is Just Rosy. En Just Rosy heeft een beetje het effect als Just Glowing. Dat is een hele kleine subtiele shimmer. Dan ietsje meer naar de rozige kant. Beetje peach kant. Het is een klein beetje rose gold kleurtje. Dit is Just Rosy. Zoals je ziet heeft hij een kleine glow. Hele mooie glow. Dan nu weer bij een heftige. En dat is Just For Fun. Dit is echt, ik ga het niet weer zeggen dat het een van mijn favorieten is. Want ze zijn bijna allemaal mijn favoriet. Maar dit is zo'n gave kleur. Want hij ziet er echt te heftig uit in de verpakking. Maar met een lichthand is dit een hele mooie warme blush. Bij zo'n look als deze staat dat echt heel erg mooi. Just For Fun. Kijk dan hoe cool. En als je hem dus een klein beetje uitblendt. Kijk hiernaast. Krijg je een subtiele mooie matte peach kleur. De laatste kleur van de hele rij is Just Fearless. En dat vind ik echt een hele goede naam voor deze blush. Want dit is weer echt een hele donkere heftige. Maar voor getinte tot donkere huiden is dit natuurlijk geweldig. Al helemaal als je een stuk donkerder bent. Dan is dit echt een blush voor jou. Want hij is echt best wel diep. Daar is die Just Fearless. Voor lichte huiden is dit een mooie subtiele als je hem met een lichte hand aanbrengt. Of een mooie oogschaduw. En voor donkere huiden is dit echt de perfecte kleur. Echt onwijs mooi. Dat waren ze dan. Dat waren alle LA Girl Just Blushing kleuren. Ik hoop dat je het een superleuke video vond. Ik vind dit echt hele mooie blushes. En ik zou zeker een keer komen kijken naar welke kleur bij jou past. Laat in de comments hieronder weten welke kleur jou het mooiste lijkt. Of welke kleuren heb je al. Daar ben ik echt super benieuwd naar om dat te lezen. Abonneren kan hier beneden zoals je weet. En dan wil ik jullie voor nu heel erg bedanken voor het kijken. En tot de volgende keer. Doei doei!